Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio, samen zijn we gebroeders Wolf. Je kijkt vandaag naar de 14e aflevering. Een aflevering met Tiffany Vicario. Ze kan zingen, ze speelt theater, ze doet veel meer. Laten we gaan kijken. Veel kijkplezier. Malone City. Welkom mensen, leuk dat jullie weer kijken. We zitten hier met Tiffany Vicario. Hallo. Stel jezelf maar voor. Mijn naam is Tiffany Vicario. Ik ben 25 jaar, bijna 26. Ik woon tegenwoordig in Arnhem, maar ik kom eigenlijk oorspronkelijk wel van Rotterdam. Rotterdam? Ja, Barendrecht, maar je weet toch, ik ben altijd in Rotterdam. Ik doe nu momenteel een studie in Arnhem, muziektheater. Jullie zullen vast wel denken, waarom nu een studie? Ik wilde gewoon verder leren en groeien. En dat is de reden waarom ik op mijn 25e besloot om een studie te gaan doen. En uiteindelijk verder het werkveld op te gaan. Okay. Ja. Heel veel informatie gelijk. Bam. Als we over de persoon Tiffany zelf gaan praten. Wat ben je voor persoon eigenlijk? Wie is dat? Wie ik ben? Ik ben vrolijk. Ik ben wel een familiemens. Familie staat bij mij op nummer 1. Vrienden. Ik vind het wel een lastige vraag hoor. Wie ik ben. Als ik je ouders vraag, je dochter. Hoe is je dochter? Of wie is je dochter? Wat zouden ze zeggen? Ja, dan beginnen ze gelijk over. Ja, mijn dochter is zangeres. Ze is actrice. Gaan ze foto's laten zien aan iedereen. Dus, maar ze zouden altijd wel zeggen van ja, ze is gewoon een spontane chick. Staat altijd klaar. Dat. Ben je wel eens boos? Ik zie je nu al, je lacht al, glimlach de hele dag op je gezicht. Ben je wel eens boos? Ja man, zeker. Ik ben... ik ben meestal, niet boos, maar meer geïrriteerd of zo, weet je wel. Wat voor dingen zouden jou kunnen irriteren of boos maken? Oké. Als ik mijn eten niet op tijd krijg, word ik zeg maar best wel hangry. Dan krijg je best wel zo'n straight face. Hangry? Ja, hangry. Dus dat je zeg maar boos bent en dat je honger hebt, zeg maar. Ik heb zelfs een keer ben ik boos geweest op een pizzabezorger. Omdat hij de verkeerde pizza aan mij had gegeven. Gewoon, weet je, je moet gewoon op tijd mijn eten brengen en het moet gewoon goed zijn. Dus daar kan ik best wel geïrriteerd om raken. En dan ben ik ook best wel, ik weet niet, ik ben gewoon een beetje prikkelbaar dan of zo. Nog voor je kunnen geven of gegeven aan die jongen? Nee man, nee, hij krijgt het en ik vond het zo zielig, want je weet toch, hij doet gewoon zijn werk. Het is niet eens zijn schuld, maar je weet toch, ik heb het wel op hem afgereageerd, snap je? Okay. Maar ik voelde me daarna wel schuldig man. Toen ik mijn pizza op had, daarna dacht ik, ben ik gewoon boos geweest op die guy? Terwijl die gewoon zijn werk deed. Dus man. Nogmaals, waar ben je geboren? Ik ben geboren op Curaçao. Ik heb daar ongeveer 6 jaar gewoond. En toen hebben mijn ouders eigenlijk besloten om hier naartoe te komen. Voor een betere toekomst voor mij en mijn broertje. Ik heb een broertje. Dus dat is de reden waarom we naar Nederland zijn gekomen eigenlijk. Gewoon voor mij en mijn broertje. En hoe oud was je, zei je? Ik was 5, 6 jaar. Ik werd bijna 6, zeg maar. Oké. Ja, man.
Dus je kan je niet echt herinneren hoe het in Curaçao was toen de tijd? Jawel, natuurlijk wel. Het was gewoon echt... daar is het gewoon leven of zo. We hadden een huis en een hele grote tuin. En voor mij en mijn broertje was dat gewoon op avontuur gaan, weet je wel. Gewoon dat er geiten waren die gewoon rondliepen, kippen die rondliepen. En hagedissen waar we mee gingen spelen. Ik en mijn broertje hadden zelfs een keer, je weet toch, van die vliegen gewoon strontvliegen, zeg maar. Die vleugel was kapot, dus we dachten, oh shit, zullen we gewoon even gaan opereren, helemaal gaan maken. Hebben we die beest gewoon doodgemaakt. Omdat we wilden eigenlijk het beest gewoon helpen, maar je weet toch, het is zo klein en we gingen gewoon ermee spelen, zeg maar. Ja man, we gingen gewoon op avontuur, dus ja. Kijk, vies man. Ja, het is echt vies, maar je weet toch, kinderen, je bent gewoon lekker aan het spelen. Maar wat ik me ook wel kan herinneren is zeg maar mijn familie. Ja, ze zijn gewoon warm toch, altijd. Ze zijn daar altijd daar voor je, wanneer je ze nodig hebt. Ja, dat man. Dus daar is voor mij vooral familie, zeg maar. En warmte. En... als je nu terugkijkt, of waarom je hier naartoe bent gekomen, ja. Kan je zeggen dat je inderdaad een beter leven hebt gekregen nu je hier in Nederland bent opgegroeid? Ja, ik moet wel zeggen dat... Het is moeilijk, want je weet nooit, want ik kan niet een ander leven kijken. Nee, dat is... Nee, dat is waar, maar omdat... Ja, ik denk het wel. Ik denk dat ik wel een beter leven heb hier. Omdat... ja, hier in Nederland leer je gewoon echt... ja, de omgang met mensen is anders sowieso. En ja, hoe zeg je dat? Het is gewoon een moderne manier van leven of zo. Mijn ouders zijn bijvoorbeeld best wel streng opgevoed door hun ouders. Maar ik merk dat mijn ouders best wel hip zijn in de zin van dat ze gewoon meegaand zijn of zo. Ze luisteren gewoon goed. Ze zijn wel streng, je weet wel gewoon waar de grenzen zijn, ja, dat ja. Wel. Maar ze zijn wel van, weet je, gewoon open. Wees gewoon eerlijk tegen ons. Als er iets is, kan je gewoon altijd bij ons terecht. Ga niet hier toch op straat. Ja, gewoon, ja, hoe zeg je dat? Wild doen of zo. Dus gewoon echt... druk doen. Ja, druk. Ja, en vooral als meisje toch? Wat dan als Adliaan? Ik ga stuk. Ja, wij staan daar wel bekend voor, toch? Ja, true. Ja, we zijn druk, maar dat is niet iets slechts of zo. Ja. Maar je weet toch, als een meisje, voor een vrouw is het gewoon anders, zeg maar. Als een dame. Ja, als een dame. De gewenste dame. Ja, dame. Ja, man. Kan je meer vertellen over je opvoeding? Wat is jou bijgebleven? Wat mij is bijgebleven? Ja, ik weet niet. Mijn ouders hebben me wel zo opgevoed dat ik niet afhankelijk moet zijn van anderen, zeg maar. Dus dat ik gewoon, ik ben mezelf, zeg maar. Ik hoef niet ik heb een ander niet nodig om gelukkig te zijn. Of, ja, ik weet niet. Gewoon op beide benen staan. Gewoon zelf dingen oplossen. En ze hebben me ook laten zien dat, kijk, ook al, want soms, weet je toch, soms kan het alleen voelen, the road. En ze hebben me wel gewoon laten zien van, als er echt iets is, zijn wij daar. Zo. Ja. Snap je? Dus het is niet, je moet wel op beide benen staan, maar je kan best wel laten zien van, hé, het gaat even niet zo goed. En laat het ons gewoon weten. Dus ja, dat is mij bijgebleven van mijn ouders. Het klinkt best wel lekker eerlijke opvoeding, zo noemen. Ja, man. Eerlijk naar elkaar toe dan bedoel ik dan. Ja, man. Geen klappen? Jawel. Ja, ik heb wel klappen gehad. Ja, van mijn vader. Gastek. Wanneer was dat? Ik weet niet. Ik en mijn broertje waren best wel stout gewoon. Soms, weet je toch, gaan spelen en gewoon dingen. En ja, ik weet niet. Ik kreeg gewoon, maar niet een harde klap of zo, maar gewoon, weet je toch, zo'n tik zo. Corrigerende tik. Zo'n corrigerende tik van. Maar ik weet niet. Kijk, zeg maar,
hier in Nederland word je zo opgevoed van, ja, het is niet oké om kinderen te slaan en zo, bla bla. Maar ik weet niet, bij mij en mijn broertje was het dan nodig. Snap je? Je weet toch, bij sommige mensen moet je gewoon even, ze moeten soms die tik krijgen. En ik heb het dan niet over kindermishandeling of zo. Maar gewoon even die tik van, oké, het is klaar. Maar bij mijn moeder was het eigenlijk meer aan haar gezicht en haar ogen. Weet je toch? En als ze iets zei met haar gezicht en haar ogen, en dan zei ze het gewoon op een manier waarvan je weet van... Dan moet je gewoon oké. zitten, dan weet je al dat Ja. Ja, dan weet je gewoon van... Oké. En weet je wat ik het ergste vind eigenlijk? Ik vind het niet het ergste als zij boos wordt, maar ik vind het ergste als zij stil is. Gewoon, ze zegt niks tegen jou. Dan moet je je zorgen gaan maken. Dan denk je, oké, mam, ja, ga je nog voor me koken? Of weet je wel, gewoon een beetje zo. En ze blijft gewoon stil, hè. Je gewoon niks krijg je meer uit haar, maar ja. Wat vind je er persoonlijk van? Zou je je kinderen zo opvoeden? Met een corrigerende tik of klappen? Nee. Ik denk niet dat het nodig is. Maar ja, ik vind het echt een lastig dingetje of zo. Dus je zegt nu gewoon tegen je ouders, waarom hebben jullie mij klappen gegeven? Ik zou gewoon luisteren als jullie niks hadden gedaan. Nee. Ze hebben het gewoon gedaan zoals zij dat goed vonden, zeg maar. En het is niet alsof ze het vaak deden of zo. Nee, ze deden niet vaak slaan, alleen heel af en toe als ze echt niet aan het luisteren waren, gaf mijn vader me gewoon een tik, weet je wel. Maar of ze er blij mee zijn, zeker niet. Ik weet, ja, mijn vader zegt ook nog soms van, zo, ik heb echt spijt dat ik jullie eigenlijk een tik heb gegeven, weet je wel. Het is eigenlijk nergens voor nodig of zo. Maar ja, weet je. Dan loop je ook de papa, I still love you. Ja man, hey, ik heb echt liefde voor mijn vader man. Ja, ik merk, als ik naar jou, volgens mij heb je ook een best wel een chille pa. Als ik naar jouw Insta kijk of weet ik veel, Facebook, verhalen in ieder geval. Ja man, ja. Er komt wel een chille man. Ja. Ja, mijn pa is echt... Met hem knikken. Ja, nee, dat is wel... Nee, mijn vader is echt een hele open guy, weet je wel. Gewoon vriendelijk en zo. Maar zodra je aan mij zit, dan is het klaar, man. Dan is het klaar. Ja, man. Oei. Tijdelijk. Nee hoor, maar hij is echt... ja, ik ben ook wel een papa's kindje hoor. Dus in die zin, ja... Ik heb een zwak gewoon voor hem, zeg maar. Hoe zet jij je Antilliaanse eigenschappen? Je doet maar laten merken dus, hey, dat is echt iets van Antillianen. Ja, ik merk het, ik merk het wel als ik uitga of zo. Niet dat ik dit hoor. Ik krijg allemaal dingen niet maar... Nee, en dan heb ik het niet over twerken en shit en tegen mensen aanrijden. Nee, maar ik heb het over... Is dat Antilliaans dan? Ja toch, het is toch, nou ja, niet twerken, maar gewoon altijd zo een soort van naar achteren kijken en weet je wel zo. Ja, gewoon, ja, hoe zeg je dat? Maar ja, nou, ik merk het wel als ik uitga, gewoon in mijn manier van doen, gewoon de hele tijd, of zo, gewoon een beetje zo van, hoe is het, weet je wel, gewoon een beetje outgoing. Dus daar merk ik het wel aan. En ik merk het ook aan, ja, je weet toch wanneer je mensen soms zat bent of zo, dat je soms echt die churi hebt of zo. Dat je ik heb die heel af en toe, niet vaak, maar soms heb ik echt zo, hey, of zo, dat ik gewoon even die, ja, gewoon even die, nog erbij. En dan, hey, of zo, die nog daarna. Had je churi gegooid? Ik had je vaak geappt en zo. Was je maar je zat? Dus even die churi naar Dio, laat me maar terug. Ja, ik heb het ook vaak bij jou gehad, ja. Ja, zeker. Ik ga stuk. Ja. Dus... En gewoon Nederlands? Nederlands? Dus ben je best wel geïntegreerd, ja? Ja, ik ben wel geïntegreerd, maar... weet je man? Nederlands. Heb ik Nederlands... Jij moet 6 uur eten sowieso, want anders word je hangry. Hey. Ik ga stuk. Ja. 6 uur eten? Ja, dat is wel zo trouwens. Ik moet wel op tijd eten, maar dat is meer omdat ik moet gaan sporten daarna. Dus.
bij zijn op je afspraken. Ja, Mensen moeten erbij zijn. sporten en dan Afspraak is afspraak. Ja, man. Maar ik weet niet, man. Nederlandse... Ja, ik weet niet. Dat zijn Nederlandse eigenschappen, vind ik. Ja? Ja. Afspraak. Ja, dan... Wij ook dat wij lekker laat komen of wanneer we willen. Ja, oh ja, dat is... Oké, misschien is dat wel een Nederlandse aspect van mij. Van dat ik wel altijd... Ik hou me wel altijd aan mijn afspraken, zeg maar. En ik ben altijd op tijd. Ik ben nooit te laat. Tenzij er iets is met de tram of iets. Ja, man. Maar wanneer ben je voor het laatst op Curaçao geweest? Of na Curaçao? Januari ben ik geweest. Maar toen was ik maar 1 week daar. Ja. En ik moet zeggen dat het wel... het heeft echt heel veel met mij gedaan. Omdat de laatste keer dat ik ben geweest, hiervoor zeg maar, ja, was echt 6 jaar geleden of zo. En toen wist ik niet zo goed. Ik weet niet, ik kon niet zoveel meer herinneren. Was meer voor werk afgelopen januari dus? Hè? Was het meer voor werk of nee, een kleine vakantie? Nee, het was meer een kleine vakantie. Maar er was wel een onderzoek naar mijn familie, waar ik vandaan kom. Okay. Dus ik heb wel iets gefilmd over mezelf en mijn familie. En die wil ik misschien later gaan gebruiken voor mijn voorstelling die ik ga maken. Dat dan weer wel. Dus het was een onderzoek en een vakantie. En wat zijn het verschillen wat je hebt opgemerkt tussen daar en hier, zeg maar? Ja, het verschil tussen Curaçao en Nederland is... wat ik heel erg heb gemerkt is... zoals ik net al een beetje zei, is de warmte tussen mijn familie en de mensen daar of zo. Ja. Dus er is meer openheid, toegankelijkheid, alles kan. Ik bedoel, hier ga je niet random een keer onder de boom zitten. Daar zitten we gewoon onder de boom en gaan we muziek maken met lepels en borden. What the fuck. Maar ja, snap je? Ik weet niet, gewoon spontane dingen. Ja, ja. Spontane acties. Ja, muziek gewoon. Muziek is daar gaande. Ik ben naar zo'n club geweest. Ik weet niet eens hoe het heet. Het is niet eens een club. Het is een soort van bar met live muziek. Mijn vader had me meegenomen. Hij zei, ja, je gaat het helemaal geweldig vinden. Mensen gingen om in dansen en zo. Hey. Toen dacht ik, hey. Toen ging ik met mijn vader gewoon dansen. Want ik had niemand. Dus ik ging met mijn vader dansen. Mijn moeder zat de hele tijd te kijken van, oké. Maar... En deze weirdo's. Ja. Maar ja man, de warmte. Want Nederland is toch een beetje koud. En dan heb ik het niet alleen over het weer. Maar ik weet niet, mensen zijn hier niet zo dankbaar. Stijf. Ja, gewoon niet zo dankbaar. Kijk, toen ik daar was, toen besefte ik me ineens waarom ik zo dankbaar ben voor zeg maar mijn familie, voor mijn mensen om me heen. Mm. En kijk, soms word je zeg maar een beetje, hoe zeg je dat, je omgeving kan je soms ook een beetje je anders laten voelen. En dan ga je ook soms een beetje mee met mensen. Yeah. Dat heb ik dus nu een beetje. In Arnhem vind ik het heel erg gaande, omdat ze daar, ik weet niet, ze zijn zo gesloten of zo. De hele tijd in zichzelf. En jaloers en jaloezie komt erbij kijken. Maar dat hoort misschien ook wel bij het vak hoor. Waardoor ik soms denk van, maar ik ben niet zo toch? Zeg maar, ik ben niet zo als zij. Ik ben best wel warm. Maar je komt zeg maar onderweg mensen tegen die je soort van naar beneden willen halen of zo. Van, ja, maar jij bent toch zo? Of, jij bent, ja, ik weet niet. Gewoon de negativiteit of zo. Ze benaderen heel erg de negativiteit. Terwijl daar was het juist heel erg positief. En ja, gewoon echt warm en koud. Hoe ga jij daarmee om? Want ja, je zegt het zelf, je bent niet zo, maar toch maak je het mee. Ja, omdat ik daar ben geweest, dat is de reden waarom ik daar naartoe... Dat was mijn onderzoek ook. Ik heb mijn familie geïnterviewd. En mijn ouders ook. Iedereen zeg maar die dichtbij me staat, heb ik daar geïnterviewd. Ja. En ik weet niet, ik herkende mezelf zo erg in alles wat zij zeiden. Dat ik mezelf iets had beloofd, dat ik dat niet meer ging loslaten. Gewoon de warmte, de spontaniteit, de warmte, ja, ik weet niet hoe moet ik het zeggen. Gewoon, ja, gewoon open, denk ik. Open. Kortom, Curaçao is gewoon de shit. Ja, Curaçao is de shit, man.
Ja. Mooi man. Ja. Nu zit maar, we zitten hier in Nederland. Ja, we zitten hier in Hoe heb je Nederland. al je stappen gemaakt? Waar is het allemaal begonnen voor jou? Waar het voor mij is begonnen... Waar je nu staat of waar je uiteindelijk wil gaan staan? Toen ik 8 jaar werd, want ik weet nog wel dat toen we zijn verhuisd naar Nederland, toen werd ik heel onzeker, omdat ik begreep de taal niet en alles en ik was van naar heel erg dicht, gewoon dicht. Het was natuurlijk veel voor een kind om ineens in zo'n groot land, grijs en zo, je denkt wat is dit? Ik weet dat het wel heel veel met mij heeft gedaan toen ik hier naartoe kwam. En toen heeft mijn moeder me op mijn 8e heeft ze me op dansles gezet. En toen dacht ik, oké, het gaat goed. Toen wilde ik meer. En toen had mijn moeder mij op SKVR gezet. Dat is zeg maar theater, zang en dans. En toen kwam ik er ook achter van, ik kan ook zingen. Ik kan ook acteren. En sindsdien is het eigenlijk voor mij een beetje begonnen. Toen heb ik wel gewoon, basisschool, VMBO gewoon gedaan. Maar ben ik naar MBO theaterschool gegaan in Rotterdam. En daar heb ik dan 4 jaar op school gezeten. 5 jaar, want het eerste jaar ben ik blijven zitten. En ja, dat heeft me echt gewoon veranderd, zeg maar. En dat heeft me echt gevormd tot artiest. En toen ben ik het werkveld opgegaan na school. Toen mocht ik gelijk lesgeven aan kids daar. En toen heb ik internationaal gereisd met een theatervoorstelling. En ja, gewoon audities gedaan voor heel veel dingen, projecten heb ik gedaan ook. Bij Theater Rotterdam heb ik gespeeld. Ging het allemaal soepel? Sorry dat ik je onderbreek. Oh, ging het allemaal soepel? Nee. Nee, het ging... Nu klinkt het allemaal, ik wil al die stappen van, oké, het is makkelijk om daar te komen. Nee, het ging eigenlijk niet zo soepel. Omdat toen ik klaar was met school, zeg maar, toen wilde ik eigenlijk gelijk doorstuderen. Toen wilde ik eigenlijk gelijk naar HBO. Maar toen werd ik niet aangenomen. En dat heeft heel veel met mij gedaan. Want je denkt, oké, wat ga ik nu doen? Dus je valt in een soort van gat. En daar heb ik heel even in gezeten, in die gat. Maar ik heb het gewoon wel geëmbraced. En gewoon... ik ben gewoon blijven praten met mensen. En... Hoe voelde je op dat moment dan? Hoe ik me voelde... Hoe was die gat? Ja, je voelt je... Tenminste, ik voelde me... onbegrepen, niet gezien. Ja, je gaat gewoon denken van waarom gebeurt dit mij of zo? Ik was weer een soort van weer naar mezelf weer een beetje gesloten weer. Merkte ik wel. Maar dat hoort bij het vak, want je moet nee's krijgen om dingen te kunnen voelen, te ervaren, waardoor je later weer een boodschap hebt, zeg maar. En dat is iets waar je als artiest altijd mee rekening mee moet houden. Heel vaak denken mensen, ja, artiest zijn, dat is leuk en ja, het ziet er allemaal goed uit, maar mensen vergeten het proces, zeg maar. Het is hard werken. Ik bedoel, ja, ik las laatst een quote en zeg maar, ik ben geen fan van Beyoncé of zo, maar ik vind wel dat wat ze doet ze goed. Ja. En in die quote stond, ja, Beyoncé heeft ook gewoon 8 maanden gedaan over 2 uur show. 8 maanden. En dat mensen vergeten soms dat er heel veel werk in zit in zo'n show. Het is niet zo in 1 uur heb je de pasjes en dan zingen. Nee, het is gewoon echt hard werken gewoon. Maar je kan pas iets... ik geloof er gewoon heel erg in dat je kan pas iets vertellen als je heel veel hebt meegemaakt, zeg maar, zelf. Dus al die nee's die ik heb gehad, zeg maar, in mijn leven, die hebben mij ook gewoon gevormd tot wie ik nu ben. En zeg maar, hebben me ook een verhaal gegeven. Maar dan heb je het nu, zeg maar, de afgelopen jaren heb je het over. Maar net zei je, zeg maar, dat je op je 8e naar Nederland kwam, een beetje onzeker was. Ja. Toen ben je gaan dansen, zingen en toen kwam ik weer. Theater. Ja.
Ben je daardoor eruit gekomen? Of een beetje uit die onzekerheid? Of Ja. waar is dat doorgekomen? Die onzekerheid, nou ja, dat kwam inderdaad door het dansen, zingen, het spelen. Ja. Omdat je bent gewoon bezig. Je mag in een andere rol stappen. Je kan lekker jezelf, met zingen vooral is dat best wel intiem. Als je gaat, hoe zeg je dat, als je zingt dan komt het echt vanuit binnen, weet je, naar buiten. Ja. Dus je bent jezelf aan het expressen, zeg maar. Aan het uiten, ja. En ja, dat heeft mij gewoon geholpen om weer, gewoon weer die tif te zijn op Curaçao in de tuin, zeg maar, weet je. Die aan het onderzoeken was en shit. Ja, dat heeft me wel geholpen, inderdaad. Oké. Ja. En toen je even in het gat zat, Ja. Na Als we weer- mijn school, toch? ja, Bedoel je? als we weer teruggaan naar dat, Ja. wat heeft jou allemaal geholpen? Want je was dat aan het uitleggen hoe je eruit bent gekomen eigenlijk. Ja, weet je, het klinkt heel cliché, maar er is altijd gewoon hoop. Je moet gewoon hoop hebben, zeg maar. Blijven hopen, blijven nadenken, wat is mijn purpose, zeg maar, in life. Wat wil ik vertellen, en dat, daar heeft mijn familie en mijn vrienden, zeg maar, daar hebben zij voor gezorgd. Ik wil net Oh. zeggen, heb je er ook Het is van met je niet- ouders? Ja, heel veel met mijn ouders en mijn vrienden. En in die zin heeft Drake wel gelijk van don't make new friends, weet je wel. Blijf gewoon bij je oude vrienden, ga niet met nieuwe mensen, weet je wel. Want mensen gaan soms ook met je om omdat je soort van dingen hebt gemaakt of zo. Of dat je op tv bent geweest of zo. Dat je denkt, oké, waar was je al die tijd of zo. En nu pas kom je, hey, hoe is het? En nou ja, dat soort dingen maak je ook wel mee. Maar het is eigenlijk vooral vrienden en familie en natuurlijk mezelf. Ik bedoel, doordat ik met ze praat en niet de hele tijd zo heb gezeten, is het ook gewoon, heb ik mezelf ook gewoon de ruimte gegeven om te groeien. Heel vaak gaan mensen dan heel erg in zichzelf zitten en denken, ik moet het alleen doen en weet je wel, maar weet je, die ego moet aan de kant, Ja. zeg maar. En dat is gewoon iets wat ik gewoon continu mee struggle, zeg maar, ook nog steeds hoor. Gewoon die ego, je denkt, joh, ik kan het wel alleen, maar eigenlijk niet, of zo. Dus, ja je bent man. nu een volwassen vrouw. Vind je Ja? nog steeds dat je... Ja, ben ik een volwassen? Ik ga ervan uit dat je komt zo over hier. Gestipt? Nee, ja. Mhm. Ik ken jou al zelf al een tijdje, dus Oh, in ieder geval, ik ja, vind nee. jou ook overkomen als volwassen vrouw. laat ik Ja, zeggen. ja. Vind je dat je nog steeds je ouders nodig hebt of dat je naar hun toe kan stappen? Wanneer het moet? Iets zit niet mee. Ik kan nog steeds naar ze toe, maar ik ben wel nu meer op mezelf, zeg maar. Dus echt zelf dingen aan het oplossen, zelf. Ik heb gewoon echt mezelf nu. Maar dat is ook omdat ik nu in Arnhem woon. En daar heb ik nu ook gewoon een beetje geleerd van, oké, soms is het ook wel gewoon oké om zelf dingen te doen. En niet de hele tijd, zeg maar, bij je ouders, ja, het gaat niet zo goed. En weet je, tuurlijk, ze staan er altijd voor open. Maar ik heb gewoon met mezelf afgesproken dat ik gewoon, als het echt niet gaat, weet je toch, als het echt niet gaat, dan kan ik altijd naar mijn ouders. Maar meestal ben ik gewoon continu met mezelf. Maar daardoor kom ik ook op inspiraties. Daardoor ga ik ook schrijven. Daardoor ga ik ook gewoon mijn dingen doen. Dus ja. Ja, waarom ik het vraag is, volgens mij wij mannen, jongens, Ja. wij zijn meer, hoe zeg je dat, egoïsten in zulke dingen. Wij willen het zelf oplossen, wij brengen onszelf in de shit omdat we zo, ja, die trotsheid van we willen het zelf oplossen, ik ga niemand om hulp vragen. Hoe is het Ja. met vrouwen? Is dat ook een beetje hetzelfde? Ik kan natuurlijk niet spreken voor alle vrouwen. Maar wat ik zelf dan heb is dat ik heb het wel van mijn vader, denk ik. Dat je dan zeg maar alles zelf moet oplossen. Dat heb ik wel van mijn vader. Laten we nu overgaan over je carrière, mogen we het zo noemen? Ja. Ja? Wat je nu allemaal doet eigenlijk. Nu, op dit moment. Ja, op dit moment, ja. Ja, ik ben dus voltijd aan het studeren. Dat vergt heel veel energie van mij. Maar ik heb ervoor gekozen
omdat ik verder wilde leren en ik muziektheorie nodig had, merkte ik op mijn werkveld. Op het werkveld. Dus dat doe ik. Voltijdstudie, muziektheater in Arnhem. Het is echt een hele goede studie. En daarnaast zit ik bij de Soul Gospel Choir. Dat is mijn werk. Bij hun, ja, ik word dus ingehuurd zeg maar voor optredens met Birgit Lewis, weet je wel, dat soort, Sherman Rouse, gewoon artiesten. Ja. Gewoon Broederliefde hebben we ook zelf mee opgetreden. Ik niet, ik was daar niet bij, maar dat jullie een beetje beeld hebben van wat het is. En ik geef nog heel af en toe nog les aan kids. Dat is wat ik nu op dit moment doe, omdat ik geen grote opdrachten kan aannemen door school. Nou, ik hoor allemaal al verschillende dingen die jij doet. Hoe combineer je dat allemaal? Combineer ik... Vooral met je studie dan? Ja. Hoe ik dat combineer? Ja, het is best wel heftig hoor. Omdat ik natuurlijk... Kijk, mensen onderschatten zo'n studie. Een muziek of theaterstudie, maakt niet uit wat je kiest. We hebben geen normale schooltijden die normaal mensen hebben van 9 uur of zo tot 5 uur. Nee, wij gaan gewoon door tot 9 uur, 10 uur 's avonds. Omdat we dan nog aan het repeteren zijn op school, zeg maar. Want op school ben je ook dingen aan het maken en schrijven. Weet je, gewoon echt maken. En daarbuiten doe ik dan ook nog repeteren voor inderdaad de optredens die ik dan heb. En mijn les voorbereiden voor de kids. Daar moet ik ook over nadenken. Het is niet zomaar een les. En zeker niet met kids. Want met kids moet je ook gewoon weten wat je zegt. Wat je ze wilt meegeven. Dus het is gewoon echt een kwestie van plannen. Gewoon continu van oké, wanneer kan ik dit doen? Wanneer kan ik dat doen? En dan ook nog huiswerk van school. En ja. Het is best wel veel. Want ik zeg net wel dat je volwassen bent. Maar aan de andere kant ben je ook nog wel een jonge dame. Je moet ook wel genieten. Oh? je hebt nog zo lang te leven, want soms zijn mensen zoveel bezig met carrière of allemaal serieuze dingen die moeten gebeuren, maar ze vergeten ook daarnaast ook wel rust te pakken. Okay. Klopt, dat vind ik nog moeilijk. Dit is eigenlijk mijn eerste jaar dat ik zeg maar mijn zomer echt gewoon, dat ik echt mijn rust pak zeg maar. Ik heb gewoon echt een paar dagen gewoon even niks gedaan. En het is best wel moeilijk omdat heel veel mensen dingen van je vragen. Van ja, ga je mee chillen? Ga je mee hierheen? Ga je daarheen? Maar ik heb gewoon dit jaar gewoon tegen mezelf gezegd. Weet je, ik ga gewoon een keer nee zeggen. Er komt een moment dat je ook gewoon voor jezelf moet kiezen. Dus heb ik gewoon even rust genomen, zeg maar. Om weer er tegenaan te gaan. Ja, dat stukje begrijpen wij, ja. Maar je zegt ook, je kan geen grote opdrachten aannemen. Nee, dus bijvoorbeeld... Tegen school? Nee, bijvoorbeeld, want ik doe theater. Ja. En voor theaters moet je meestal wel een maand repeteren, weet je wel. Dat soort dingen kan ik niet doen. Het is gewoon een fulltime job eigenlijk, maar dan een maand lang, 2 maanden lang. En dan ga je toeren, zeg maar. Ja. Dat soort dingen kan ik niet doen, omdat school gewoon dat ten eerste niet wilt. En het is gewoon niet te combineren met school. Want je moet, kijk, op school moet ik ook gewoon mijn vakken halen, weet je wel. Want dit was bijvoorbeeld mijn eerste jaar en ik moest mijn P halen. Dus je moet bepaalde punten halen om door te gaan naar het volgend jaar, zeg maar. En als je dat allemaal niet haalt, dan is het klaar studie. En dan ben je weer terug bij hetzelfde, zeg maar. Snap je? Dus... Maar ik bedoel, als de kans er is en dat is eigenlijk wat je uiteindelijk wilt gaan doen, dan is de keuze toch heel snel gemaakt tussen school en het ligt eraan wat het is. Ja. Kijk, als het echt een hele grote rol is in een film of zo of iets, ja, dan, ja, ik weet niet. Als Bombini Holland komt. Ja, dan ga ik natuurlijk wel gewoon iets met school fixen. Ik bedoel, soms, ik heb ook 2 dagen gemist omdat ik een grote kick had bijvoorbeeld. Ja. Maar dan bespreek ik dat met hun. Maar dat is heel wat anders dan een maand lang repeteren. Dus, maar misschien, ja, je kan altijd nog met ze praten en zeggen, yo, luister dan, kijk, ik ben aangenomen voor dit. En het is echt een goede, ja,
opportunity, dus dan wil ik het gewoon doen. En wat gaan jullie dan voor mij doen, snap je? Dat kan je natuurlijk altijd wel doen, maar ja. Nee, maar wat je nu zegt is eigenlijk, er zijn eigenlijk opdrachten waarvoor je wordt gevraagd, die je eigenlijk moet weigeren. Ja, ik heb er 2 geweigerd nu wel, ja. Zoals? Kent of? Ik zeg ook liever niet. Ja, maar ja, sorry. exclusieve dingen. Nee, het zijn geen musicals of zo, films of zo. Dus anders had je me wel gezien. Weet je toch? Nee, dat ga ik niet zeggen, omdat het is gewoon persoonlijk en ook voor hun is dat gewoon niet zo chill. Maar denk je niet omdat ik daar niet blij mee ben. Ja. Met de opdracht die je hebt gekregen? Of? Nee, ja, dat ik nee moest zeggen, ja. Daar ben ik ook niet blij mee. Omdat het liefst wil je het wel doen. Ja. Maar ja, kijk, dat is ook het moeilijke, zeg maar. Kijk, ik heb nu gekozen voor een studie midden in mijn proces als artiest. Ja. En dit zijn de consequenties, zeg maar. Is dat ik soms gewoon nee moet zeggen op dingen, terwijl ik het eigenlijk wel zou willen, bijvoorbeeld. Maar ik wil gewoon verder groeien, zeg maar. Dus, en ik weet dat als ik klaar ben met deze studie, dat ik meer kan bieden, snap je? Ja. En dat is waar ik nu voor ga. Dus dat is soms moeilijk, maar ja. Kijk, als het in de zomer is bijvoorbeeld, als het gewoon een maand lang in de zomer is, kan ik dat nu. Wat je zomer mag noemen. Ja, het is echt op één dag gewoon lente, zomer, winter, alles in elkaar. Ja. Doet het wat met je? Als je bijvoorbeeld nee moet zeggen. Ja, het doet sowieso wel wat met mij, omdat ik dan zeg maar. Meestal ben ik dan ook wel bang dat ze me dan niet meer gaan vragen of zo voor de volgende opdracht of iets. Maar meestal reageren ze wel positief en zeg ik wel gewoon altijd van ja, ik ben gewoon bezig met de studie en dan leg ik gewoon uit wat ik nu aan het doen ben. En meestal reageren ze wel positief, omdat je bent wel in jezelf aan het investeren. Het is niet dat ik zeg maar op reis ga of zo. Ja. Dat is ook op in jezelf investeren hoor. Maar ik bedoel dat je gewoon aan het chillen bent ergens of zo. Maar ze weten nu dat ik een studie ben, aan het doen ben. En ze weten ook wel dat het gewoon mij uiteindelijk gewoon verder gaat brengen, snap je? Dus uiteindelijk wordt het gewoon wel. Wat voor kinderen geef je les? Ik geef, ik heb zelfs les gegeven aan peuters, maar dat doe ik niet meer. Dus ik doe nu van ongeveer 5 tot 12 jaar doe ik nu lesgeven. Dat is breed. Eigenlijk was het gras, denk ik. Dat is best wel breed, maar ik heb ook wel eens ietsjes ouder gegeven, dat vind ik ook wel fijn trouwens. Gewoon vanaf 15 tot 18 zo, 19. Omdat ze dan echt weten wat ze willen, zeg maar. En dan gaan ze zijn gewoon wat serieuzer dan, zeg maar. Waar wil je uiteindelijk gaan staan? Waar ik wil gaan staan? Ik wil singles uitbrengen. En ik zou eigenlijk ook in films willen spelen. Dat is ook uiteindelijk mijn doel. Nederlandse films? Kan. Nederlandse films. Amerikaans. UK. Alles eigenlijk. Maar het lijkt me wel tof om een keer in een film te spelen. Wat voor film zou je willen spelen dan? Ja, eigenlijk van alles, maar ik hou wel van die. Ik hou wel van actie, van die actiefilms. Je weet toch, net als bijvoorbeeld Black Panther of zo. Dat stuk. Wakanda Forever, je weet toch? Maar ik zou ook best wel hoe zeg je dat? Een stem willen doen van een weet je wel, zo'n tekenfiguur. Lion King. Kan je ook gelijk zingen erbij? Ja, dat lijkt me wel leuk. Om een stem te doen en zo. De stemacteur. Glee-achtige serie? Nee, dat vind ik wel. Glee? Vind ik wel heftig. Is dat niet echt misschien een serie voor jou? Als je in het vak zit? Ja, klopt. Het is wel allebei de dingen. Ja. Dus je wordt zingen en acteren. Maar
ik vind Glee vind ik weer te commercieel. Te veel gezongen. Wordt te veel. Ja, te commercieel. Het is gewoon iets. Ik hou gewoon meer van het intieme en ik weet niet, maar omdat het gewoon wat intiemer is, het heeft een boodschap en je weet toch, ik ben niet. Kijk, het moet wel een klein beetje commercieel zijn, want anders kan je mensen niet bereiken natuurlijk. Maar niet. Ik hou niet van die glamour en hoe zeg je dat? Te veel uitgemolken en zo. Ja. Krijg je zelf ook nog les? Behalve op school dan? Qua ja? Nee, ja, maar dat krijg ik allemaal op school. Maar toen ik geen school had, had ik zeker wel zo'n les daarnaast. Sowieso. Okay. Maar ik krijg dat nu allemaal op school, dus ik hoef dat niet meer buiten school te doen. Je zit in contact met Isaline, toch? Ja. Maar zij geeft klopt. Ook geen les? Of? Ik krijg vanaf volgend jaar les van haar. Maar ze zit bij mij op school. Zie je haar als voorbeeld? Ja, zeker man. Zeker. Ja. En zeker qua muziek ook, zeg maar, wat zij maakt en zo. Ja. Als je moest kiezen tussen zingen en acteren. Ja. Wat zou je keuze dan zijn? Gewoon voor de rest van je leven. Zo, ik vind dat echt moeilijk, man. Ik vind dat echt moeilijk. Maar ik denk dat ik voor zingen zou kiezen. Zingen staat wel op nummer 1, denk ik. Ja, dus als ik moest kiezen, dan is het zingen. Maar ik heb ze liever gewoon allebei. Zo. En waarom zingen? Ja, ik vind dat mijn muzikaliteit is, zeg maar, mijn sterkste kant. Zeg maar, dat is, ja, er is altijd wel een wat, ja. Hoe zeg je dat? Iets wat overheerst, iets wat beter is. En dat is denk ik mijn zang. Maar ja, ik kan het allebei, dus ja. Is er iets waar je zegt van, hey, mensen, kom dit kijken, kom dit checken, ik ben daar aanwezig? Zie je? Ik zing. Even nadenken hoor. Kom daar en daar. Nee, alles wat ik nu doe, wat er aan gaat komen, is besloten. Ja, dat. Heb je geen nieuwe kinderen nodig, studenten? Geen nieuwe studenten nodig? Nee, eigenlijk niet. Hoeveel kinderen geef je les eigenlijk? Het zijn groepen die ik les geef. Hoeveel per groep? Ongeveer 11, 12. Okay. Ja. En trouwens, even over motivatie eigenlijk. Je hebt zelf misschien dingen meegemaakt. Was je niet jezelf, was je gesloten. Als je anderen een boodschap moet geven, wat zou dat zijn? Mensen bijvoorbeeld die gedemotiveerd zijn. Even in een gat zitten, zoals jou. Ja. Misschien in jouw vak. Ja, vergeet gewoon niet. Vergeet je purpose niet, je doel. Want het gaat gewoon allemaal gebeuren als je erin blijft geloven. En het kan soms alleen voelen. Maar alleen zijn is ook niet verkeerd. Omdat we worden nu zo gek gemaakt door social media. Van het moet allemaal goed zijn en leuk, weet je. Ga het gewoon doen. En ja, blijf gewoon dicht bij jezelf. Okay. Ja. Je hebt ook luie mensen. Luie mensen. Voor de luie mensen. Ga opstaan. Heb je zo vaak gezegd, Lantariba. Ja, Lantariba. Je kan nog parlement? Ja, maar het is echt, mijn accent, jongen, is gewoon echt... Dat mogen wij ook niet horen? Ik wil best wel iets zeggen in het parlement. Wat moet ik zeggen? Geef je boodschap naar je parlement. Oh, yo, dat vind ik zo moeilijk. Dan moet ik even nadenken. Stel jezelf voor in het anti-huis. Stel mezelf voor. Hoe je heet, hoe oud je bent en waar je vandaan is geboren.
Oh joh, oké. En met mijn accent ook nog. Oké. Sorry, ik vind het zo spannend. Oh wauw. Zo, ik vind het echt spannend. Zeg gewoon, ik heet Tiffany. Oké. Ik heet Tiffany. Dat is Amita Tiffany. Mijn naam is Tiffany. Mijn number Tiffany. Oké. Ik kan niet meer. Maar is goed, die mensen die luieren in ieder geval, die moeten opstaan, dat is je boodschap. Ja, sta op man, sta op. Kijk naar buiten, kijk naar de vogels, volg die. Free spirit. Kijk naar de vogels. Ja, kijk naar de vogels en volg die maar. Ga gewoon wat doen met anderen. Ga gewoon wat doen. Get up your lazy ass. Wat ben je allemaal te volgen? Op Instagram en Facebook, maar ik zit niet zo vaak op Facebook. Ik ben gewoon echt aan het vreemd gaan gewoon. Je stalkt mensen alleen. Nee man, gewoon ik gebruik Facebook helemaal niet meer. Gewoon, ik heb een relatie met Instagram. Ik denk dat je getrouwd bent met de Instagram. Ja? Insta ben je echt actief inderdaad. Ja. Ik ben gewoon niet zo. Ik weet niet, Facebook is anders. Maar in ieder geval, ik ben te volgen op Instagram. Snapchat? Nee, ik heb geen Snapchat man. Het is eigenlijk alleen Instagram. En binnenkort komen er ook nog wat filmpjes. Als ik mijn kind wil inschrijven om van jou les te krijgen. Bij jou. Ja, het is niet van mij hè. Het is, Ja, maar waar moet ik zijn om... Ik zeg, gewoon de school zelf of... waar je les geeft? Ik geef overal en ergens les. In Rotterdam. Hoofdplein Theater. Oké. Dus daar oké. Ja, en waarom kleine... overal En ergens eigenlijk? Er is geen vaste plek. Nee, want ik kan dat ook niet doen omdat ik heb school. Ik ben geen vaste docent, ik ben invaldocent. Daarom kan ik nu niet zeggen van daar. Nee, oké. Ja. Ik begrijp het. Ja. Is goed. Oké. Op Insta moeten we je volgen dan. Ja, op Insta. Is goed. Wil je nog wat kwijt? Ja, ik wil jullie bedanken voor jullie rit. Het was geweldig. Ik ben ook blij dat jullie me hebben gevraagd. I appreciate it. Ja man, jullie zijn opgestaan. Jullie zijn opgestaan. Jullie waren die lui hè? Ik niet in ieder geval. Nee joh, maar... Nee, wij waarderen het ook dat je er bent in ieder geval. Ik in ieder geval. Ja man, dus thanks. Het was moeilijk, maar je bent ja, het was moeilijk ja. Daar gaat het. Maar soms hoort het er ook bij hè. Ja. That's a part of life. Ja, dat is goed. Nou, bedankt dat je er was. Mensen, bedankt voor het kijken nogmaals. En vergeet niet te abonneren. Ben je geabonneerd? Ja. Ik heb gelijk. Vergeet niet te abonneren mensen. Liken, delen. Met iedereen, familie, vrienden, exen. Doe het gewoon. Het is gratis. Het kost alleen een beetje MB misschien om te kijken. Vergeet niet te doen. Ik ben Dio. Ik ben Sontje. We zitten hier met Tiffany Vicario. tot de volgende aflevering. Doei. Ciao.